als je hem daar... Sier de Vos, dat ben ik. En de aantrekkelijke jongeman die naast me heet, Jeroen Grutte. Dag, Sier. Ik ben lekker hard vandaag. Tja, top. Voor het commentaar bij deze wedstrijd kunt u vandaag, ja, vandaag, eigenlijk altijd, of u moet overschakelen naar het Engelsman, maar doet dat maar niet, bij ons is het veel leuker. U kunt luisteren naar Jeroen Grutte en mijzelf, Sier de Vos. Circus. Koek. Paal. Nog groter dan het derde been van Lukaku. Ik ben Sier en ik ga dik. Fuck Jeroen zijn. Kleine pik. Ik gas langs tijd niet zuur. Pak drie kop in een uur. Ka-ting. Op de klok zien we dat er nog 7 minuten te gaan is. Nou. En een mooie kans. Hard schot, maar geweldig mis. Helaas. Plaatste hem net iets te hoog. Maar had hij zijn bril vergeten? Of had hij een vuiltje in zijn oog? Een hele prullenbak in zijn oog. Mijn sterk is lang. Dan Bastost. Hij schiet. Nee, dit is een parodie op een schot. Hij gaat schieten. En dat schot komt tegen een tegenspeler aan. De verdediger wordt het bos ingestuurd. Ja, figuurlijk dan, hè? Want er mogen natuurlijk geen bomen op het veld staan. Ach, kijk, ze is rennen daar. Wauw. Hocus pocus, wat een tovenaar. Zo. Kunnen ze die kouter afmaken? Nee, deze uitbraak loopt dood. De scheidsrechter fluit en hij grijpt naar een kaart. Geel. Jeroen had slecht zeg. Kunnen we dit eruit knippen voor die jongen? Een steekbaas in de ruimte. Die staat meestal voor Wubbel Okkels. Ik ben gek op chips. En tijdens het trekken heet ik Okkels. Dat was centimeterwerk waarschijnlijk, of niet? Zie het? Zie het? Zie het? Houd je hoofd met je kutkop. Nou zeg. Goeiedag. Ruimte op de vleugel. Het lijkt wel het heelal. Ja, maar die doelman was wakker en pakt de bal. Ah, een eigen doelpunt. Ze staan er nu wel heel slecht voor. Hier zal hij vannacht van wakker liggen. Ja, trouwens, anders gaat hij ook niet naar bed, hoor. Ben ik nou gek, Jeroen? Ik weet het niet meer. Ik weet niet meer hoe ik ruk. Ja, het is een kwestie van techniek, timing en uiteindelijk ook geluk. Je hoeft trouwens ook niet aan jezelf te twijfelen. Oog in oog met de keeper. Ik dacht dat hij hem af zou leggen. Goal! Juichen langs de lijn. Zou Louieke zeggen? Ja, terstegen. Zit er heel goed bij. Miet nacht bij, zei het vond zoals. Die inzet was van heel dichtbij. Gordijnen dicht, de voordeur op slot. Lekker drankje op tafel. Kijk, Jeroen probeert een wippertje te scoren. Haha, dat trapt dat mij weer. Dit van gisteren bedoel je? Nee, natuurlijk niet. Maar helaas, niet gelukt. Jammer dat je net te gretig was. Jeroen, daar met die vrouw. Ja, inderdaad, zie je het eindelijk, zeg. Oeh, au. Stomkop. Mijn ex Simone is echt een gering en een beetje dik. Toch, Jeroen? Ja, zie het. Ik ben het met je eens. Denk ik. Huts. Fraai. Door Callum Hudson-Odoi. Dikke diepte. Dikke akka. Zo mooi. Mogelijkheid voor een snelle uitbraak. Ze zijn de ballen weer kwijt. Wat een duik van Courtois. Alsof die glijdt over de olie in een frietkot. Smullen. Kijk eens even naar mijn bal. Nee. Heel kort. Nee. Heel snel. Nee. Ik wil je bal echt niet zien. Jeroen, nee. Haha, zeg maar nee, dan krijg je er 2. Dan krijg je eigenlijk weer eens een keer wat bruikbare ballen. Ja, dag. Harde tackle. Heel erg dom. Hij was veel te laat. Zo. Rolof Luiger zei altijd, wil je een kaart? Je hebt in een kaart. Ja. Jij bent vet en je buik is groot. Tweede gele kaart. Ja. En dat is rood. Doe dat dan ook niet. Maar dit leek echt helemaal nergens op. Wat een kutlied.